Goedemiddag. De Onderzoeksraad voor Veiligheid is begonnen met een onderzoek naar het neerstorten van vlucht MH17. Er zijn 4 Nederlandse onderzoekers in Kiev. Zij maken deel uit van een internationaal team van 25 onderzoekers. Ze kunnen nog niet naar de rampplek. Wel kunnen ze al veel voorbereidend werk doen, vertelt de voorzitter van de onderzoeksraad, Tjibbe Joustra. De internationale onderzoekers die er daar zijn, en dat zijn in totaal ongeveer 25... die zijn druk bezig met de analyse van beelden, met de analyse van satellietgegevens, met de analyse van de gegevens van de verkeersleiding. Dus wat dat betreft wordt er al heel veel informatie verzameld. Er wordt ook gekeken naar de informatie van mensen die wel al ter plekke zijn geweest. Er zijn inmiddels 2 vliegtuigen met slachtoffers vanuit Oekraïne op weg naar Nederland. Bij de ceremonie vanochtend op het vliegveld in Kharkov hielden hoogwaardigheidsbekleders een toespraak, onder wie de Nederlandse vertegenwoordiger van de ambassade. Today your journey home begins. It still will be a long journey. We have a painful identification process to go through that will take time. Vandaag begint jullie vlucht naar huis, aldus de vertegenwoordiger. De zwarte dozen van het neergehaalde vliegtuig zijn inmiddels aangekomen in Engeland. Daar worden ze onderzocht in een speciaal onderzoekscentrum. Nederland heeft de Britten gevraagd het onderzoek te doen, omdat zij daar erg goed in zijn. De zwarte dozen bevatten gesprekken uit de cockpit en vluchtgegevens. In het gunstigste geval worden er al gauw resultaten bekend, vertelt correspondent Anne Sane. De verwachting is dat als de zwarte dozen niet overmatig zijn beschadigd, dan zullen de eerste resultaten op zijn vroegst na 24 uur binnenkomen. De zwarte dozen zouden kunnen uitsluiten dat een technisch mankement de crash heeft veroorzaakt. Ook is mogelijk het geluid van de explosie opgenomen. Rijkswaterstaat vraagt automobilisten een veilige plek te zoeken om vanmiddag rond 4 uur een minuut stil te staan voor de slachtoffers van de vliegramp in Oekraïne. Woordvoerder Diederik Fleuren vertelt wat automobilisten het beste kunnen doen. Wat je moet doen en wat je in ieder geval moet laten is om op de snelweg of op de vluchtstrook stil te gaan staan. Dus de oproep is met klem om tijdig een veilige plek te zoeken op een parkeerplaats, om daar eventueel te gedenken, maar doe het alstublieft niet op de snelweg of op de vluchtstrook. Op de elektronische borden boven de snelwegen staat vandaag ook de boodschap: veilig herdenken, zoek een parkeerplaats, niet op de vluchtstrook. En tot zover het nieuws over de nasleep van de vliegramp. Er is ook nog ander nieuws. De Rabobank heeft sinds 7 uur vanochtend last van een grote netwerkstoring. De website van de bank, het internetbankieren, de apps, het telefoonverkeer en de computers bij de bank liggen er allemaal uit. Volgens een woordvoerder van de bank is de oorzaak inmiddels bekend. Het is een storing in ons centrale netwerk als gevolg van groot onderhoud dat wij afgelopen nacht hebben gepleegd. Ik kan helaas op dit moment nog geen tijdsindicatie geven wanneer alle dienstverlening weer volledig in de lucht zal zijn. Volgens de Rabobank is er geen sprake van een cyberaanval. En tot zover het nieuws uit binnen- en buitenland. Rond 6 uur, Omroep Friesland actueel. Bij Harm Wijnstra en Diana de Groen. Je hebt al je tijd, je geld, je lichaam, je liefde, mij zoveel zelfrespect en nog meer respect van vrienden. Je bouwt voor mij een wit paleis met feesten, wijnfonteinen. Je vertrouwt me je geheimen toe, laat alle spoken 's nachts verdwijnen. Wat je denkt, elke wens of stil verlangen. En je weeft je roze liefdesweb, en in dat web laat ik me vangen. Je bent mijn tegendeel, mijn zelfkritiek, mijn nog minder kritiek van vrienden. Je wil me helemaal of anders niet, bent het geluk dat ik niet verdiende.
jou krijgen. Geen mens die ooit mijn fouten snapt, alleen jij zult het begrijpen. Als ik oosten wil, maar het lukt me niet, dan zeg jij laat het nou rijpen. En ik blijf een lief, dromen lief. En je hebt me lief, je hebt me lief. En al die nachten vol van tederheid. Je hebt me lief wanneer je zegt, wil je nooit meer kwijt. Je zegt je geeft om mij veel meer dan om jezelf. Maar als je dan zo zeker bent, als je echt zo zeker bent, als je zo heel veel om me geeft, zou je me ook laten gaan? Zou je me laten gaan als het nodig was? Zou je me laten gaan, laten gaan? Zou je me laten gaan als het nodig was? Zou je me laten gaan, laten gaan? Zou je me laten gaan, laten gaan? Je bent de ophaaldienst van mijn verdriet, mijn kompas op open water. En je geeft me alles wat je hebt, maar betalen doe ik later. Muziek van Dikhout en de Dromendief. Om 11:12 precies is het 10 minuten schot vallen op Ter Henne bij het Scootjesiel. De vierde wedstrijd alweer om het SKS kampioenschap 2014. Dus naar alle gedachten zullen er om 20:20 gewoon starten worden voor die wedstrijd. Hoe die start verint, dat jaren we dadelijk van Geertje de Vries. Maar zij spruts van de moon met burgemeester Tjeerd van der Swan van Jereveen. Burgemeester van der Swan, burgemeester van het Jereveen, gastheer hier van het Scootjesiel bij Ter Henne. Jo, toch altijd een taspraak aan het begin van de routebespreking bij Ter Henne. En jo begon ik over de dag van nationale rouw die het alkundig is. Is er een protocol voor zo'n dag van nationale rouw en festiviteiten, evenementen die er binnen in de provincie? Nou, dat is er eigenlijk niet. Hè, want de dag van nationale rouw kennen we eigenlijk niet. Het is, denk ik, in de 60 jaar bij het overlijden van koningin Wilhelmina dat de laatste nationale dag van rouw was. En het kabinet heeft ook gezegd van nou, we laten het aan iedereen zelf over om er op een passende manier invulling aan te geven. En wij markeren wel het moment van 4 uur, 1600 uur, om dan ook een minuut stilte te hebben en ja, dan ook echt daar heel erg bij stil te staan. Zat de SKS en de commissie Ter Henne dat nou oppakt? Hè? Wat vind je ervan? Ja, ik vind het eigenlijk dat ze dat op een hele mooie en indrukwekkende manier hebben gedaan. Op het Friese water. De 14 scootjes na de wedstrijd om 4 uur. Achter elkaar met de vlag halverwege de mast, de Nederlandse vlag. Ik denk dat dat een heel indrukwekkend moment zal zijn om ook stil te staan bij die verschrikkelijke ramp. En ook eer te bewijzen aan de slachtoffers en de nabestaanden. Ik kan me daar heel erg goed in vinden. En het feest hier in Ter Henne, jong. Ja, dat wordt allemaal heel ingetogen, heb ik begrepen. Wij zullen op onze volgboot ook daar op een heel ingetogen en passende manier een vervolg aan geven. Wat zie je zelfs dan, of jou horen vanmiddag? Ja, eigenlijk wat ik hier ook zei, de gedachte bij al die nabestaanden van die slachtoffers die toch te maken hebben met een verschrikkelijke ongeluk waar je eigenlijk geen voorstelling bij kan maken. Je denkt maar aan je eigen naaste als je die zou verliezen. Ja, hoe erg en onwezenlijk dat zal zijn. Ik wens je een mooie middag. Dank u wel.
Waar was dat Seert van der Swan van het Heerenveen bij Geertje de Vries. De muziek van Midje, hij wil zijn, die is onpast vanzelfs op de Dijf van Joet. En Jim suggesties binnen welkom, onder oren via de sms 0620 499 wil je hem Carry Me van Chris de Burgh draaien. Dat past van mijn gevoel wel echt bij deze dij, zei Maaike van Dijk. There is an answer. Someday we will know, and you will ask her why she had to go. We live and die, we laugh and we cry. You must take away the pain before you can begin to live again. So let it start. Let the tears come rolling from your heart. And when you need a light in the lonely nights, carry me like a fire in your heart. Carry me like a fire in your heart. There is a river rolling to the sea, you will be with her for all eternity. But we that remain need you here again. So hold her in your memory and begin to make the shadows disappear. Yes, let it start, my friend, let it start. Let the love come rolling from your heart. And when you need a light in the lonely nights, carry me like a fire in your heart. Carry me like a fire in your heart. So let it start, my friend, let it start. Let the love come rolling from your heart. And when you need a light in the lonely nights, carry me like a fire in your heart. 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 Chris de Burgh, My Carry Me. Het is haast kwartier van 12 om jou wat twaan wie het 10 minuten skot bij de scootjes in Terhenne. Het zal zijn, we doen net wietwaardig verslag van de middag, maar we willen hem wel op een hichte horen van de wedstrijd daar. Geertje de Vries, die volgt het jood voor u. Geertje, hoe is de start gaan? De start is in één keer goed gaan.
We moeten wel zeggen dat je een behoorlijke poesterwinst hebt. Een windkracht 4-5 hier Pieter Toer. En daar ben ik vragen mogelijk in 6. We zeggen dan ik dat op het startskip daar hing het een reed-giel streepte vlaggen. Dat betekent dat het advies is om alle keer zwemvesten aan te doen. We zeggen dat net elk dat opvolgen heeft, maar het gros van de bemanningsleden zit toch op het scootje met een zwemvest aan. Zo nu en dan lees ik goed plot op 1 eer. We binnen dus uit die start komen en ja, die startlijnen die leiden echt ons stuurboord in. En dat betekent dat dat best een beetje tricky is, want meestal kies je toch het liefst voor een bakboordstart. En dat weer ik nou het geval. Alleen dat weer net de goeie slag. De enige die er heel goed uit die start bij kan, dat weer de jouwer. Die is eerst oer stuurboord gaan en die het correct het hij de slag maken naar bakboord. En die komt dan nou oer bakboord aan op die bopperste tonnen. Het is een hele grote route. Dus het wordt wel even voordat we bij die bopperste tonnen binnen. Er leidt een songlas in. Dat betekent dus dat we een 4 ton hier in het wedstrijdveld lezen hebben. En de start die weer bij het starteiland. Wij zitten midden in het veld nou en we zeggen ik dat wat zijn een reed vlagje het. Wat zijn het protest dat zal vast om een bakboord-stuurboord kwestie gaan. We weten net mooi waar. Maar de 4 scootjes, die binnen los en zat het er nou naar uitzocht, had Jouweren de beste positie. Jouweren luidt op 1 en zal aansen als eerste om die bopperste tonnen gaan. Daarachter zien we Heerenveen en dan de hele mannen en dan Langbaar. Dat zijn de eerste 4. Alle dagen naai, Omroep Friesland. Nothing to
Jan van der Sluis woemjer. Ten nijtings van alle slachtoffers van de vliegtuigramp boven de Oekraïne. Als je met Scootjesiel zelf toch nog volg je wollen, als je hem op het thuis zitten, dan kun ik naar Omroep Live of naar uw Duitsche-televisie, want daar is de wedstrijd ik mijn beeld te volgen. Geertje, hoe luidt het er op dit tijd bij? Nou, ik lid even de scootjes voor wat ze binnen, Diana, want we hebben hier een situatie waarbij het een bootje van de commissie, die zie het zonder benzine. Of nee, in elk geval de motor weer uitslijn. En die laai dus stuurleers vlak bij de heegste tonnen. Het weer een hele gevaarlijke situatie. Want er kwamen krekt, treien, fjouwe scootjes op die tonnen aan. En zij stien, de meesten fjouwer maar sterk, stien in het bootje te zwaaien maar die armen. Wij kennen niks jongens, we kennen hier net wij. En het ging maar krekt en het ging maar krekt goed. Intussen hebben wij dat bootje aan de kant gedrukt en nou docht de motor het weer. En nu ben ze dus weer mobiel en kunnen ze voortvaren. Maar dit weer even heel spannend. Even angstige momenten daar dus op het wetter bij Terhenne. Het is daar gelukkig goed aan. En dadelijk zullen we even jaren laten hoe het er daar voorluidt bij het Scootjesiel. Ja, het publiek, de echte leefhavers, die binnen denk ik wel zelf nooit Terhenne takkaam. Hajo Bootsma, die is daar ik voor u. Hoe is de stemming daar onder het publiek, Hajo? Ja, nou relatief gewoontje zijn ze. Mensen ben hier rustig, zitten lekker aan de kant te genieten van het water zelfs. Dat is het, het is prachtig waar. En wel een beetje een nieuwere dag zelfs. Misschien ook wel een nieuwere dag, maar een beetje twee gezicht. Want aan de ene kant ga je, nou ja, toch wel de festiviteiten op het wetter, het Scootjesiel hier, werd de meest kunnen zeggen. Prachtig uitzicht op de kant en aan de andere kant toch weer, nou ja, die dag dan van Nationale Rouw. Ik neem even naar een van de dames die hier aan de kant zit. Goeie. Hoe beleef je nou deze dag? Triest. Triestig. Ja. Je denkt daar heel dit aan, je komt heel dit machine. En dan zit je hier bij het Scootjesiel. Het is een dag dat je van genieten kan, want het is gewoon een prachtdag. Ja, het is wat tweeledig vanzelf. Hè? Dat wel? Ergens wel, ik bedoel, maar ik heb er wel maar te krijgen, maar ja, aan de andere kant zeg ik, oké, weet het net. Weet ik net wat ik maar moet. Wat heeft de impact op jou geweest? Nou, dat is schrik. En eng. Eng? Eng, ja. Dat jij joh, en dat vind ik eng. Dat werd 7 minuten luchtscherpen. En dat vind ik heel eng. En dan is een dag als je dat je stilstaat. Dat is heel belangrijk. En dan hoop ik dat iedereen het doet. En mij doet. En dan mag ze hier al wel zitten, maar als een jouw roer dat toch even denken. En wij hebben al 3 keer al PGSL West, 2 mooie sportwedstrijd. Wie zich al stil, ja. Dus wij hebben dat, ja, dit is al wat ja, toileden. Je man die zei het ook al verschrikkelijk. Ja, het is erg. Het is net te begrijpen. Het is ook schijnt. Ik snap er niks van, echt niet. En dan is het goed dat je toch, ja, ik bedoel, de bloeien op romkomt, zo'n dag van Nationaal Rouw, zo'n dag dat je er bestil bent. Dat is belangrijk voor uw boetenscène. Dan zie ik je nou langs het wetter zitten. Wij gaan alle week naar Keertsen. Nog sneeuwen hebben we al 12 minuten stil geweest. Snijden hebben we al 12 minuten stil geweest. Menje hebben we al een minuut stil geweest. Nou, je wordt, ja. Meer kan ik niet van, hè? Nee, meer kan ik niet van. Maar het geval op zich, daar snap ik niks van. Echt, dat is ook skin. Het is bad. Ja, het is bad, maar ik begrijp het niet. Echt niet. Kun je nou een beetje genieten nog? Ja, godzijdank. Je staat er op stil, maar ja, het leven gaat weer verder. Ik ben verleden week gevreesd dat ik mijn benverschip al halen. Nou, het weer gewoon een verschrikking daar. Maar Marechaussee en godverdikke, het weer bar. Ja. Dan wil je er extra mee confronteren, zelfs dat je je baan hebt, Helly. Dit flying ha. Ja, die band die hadden dat onderwijs. Die kwam van Alaska. Maar nou ja, die waren er ook mee geconfronteerd. Ja. Ja, dan zien we naar het Scootjesiel en dan zien we dat de jou nog heel ten kop gaat. In principe aardig vanzelfs, maar op een dag als je hoort dat die eerste lichaam erom komen, is in principe bijzaak. Ja, ik weet het niet wat ik heb gezegd, maar echt niet. Nou, ik dank jou hartelijk. Ja. En dan zien we nog even over het wetter uit en hier dat de ski op achter u staan. En ja, dan jouwt het toch wel een betrekkelijk mooi plaatsje, een mooi stukje reis hier. Onderwal dus, bij Terhenne.
Hajo Bootsma. SMS'jes kom ik nog hield iets bij u binnen, maar verziekjes verplaten. Jo ken dat ik nog dwan op 0620 499 en Wilma die stuurde u ek een sms'je en zij wil graag een nummer van Clouseau jaren voor alle belutsenen. En het is dan het nummer Afscheid van een vriend. Alles is voorgoed gedaan. Als jij er klaar voor bent. Ik heb aan je zijde gestaan. Maar God, ik heb je graag gekend. Ik blijf nu hier, jij gaat naar daar. En daar is niet zo ver van hier. We spreken af, ik weet niet waar. En daar ontmoeten we elkaar. Zonder jou tikt de klok even snel. Maar de tijden veranderen wel. Dus ik neem afscheid, jij moet nu gaan. Weet dat je in mijn hart altijd blijft voortbestaan. Slaap zacht, je hebt het verdiend. Je vocht tot aan je laatste zucht. En ga nu mijn vriend. En droom voor eeuwig opgelucht. Net zoals vroeger kom je wel terecht. Ik weet je vindt een thuis heel gauw. En ik herhaal wat jij me ooit hebt gezegd. In mijn hart blijf ik je trouw. Zonder jou tikt de klok even snel. Maar de tijden veranderen wel. Dus ik neem afscheid, jij moet nu gaan. Weet dat je in mijn hart altijd blijft voortbestaan. En ik weet, ik zou dankbaar moeten zijn. Maar precies, daarom doet het zo'n pijn. Zonder jou tikt de klok even snel. Maar de tijden veranderen wel. Dus ik neem afscheid, jij moet nu gaan. Weet dat je in mijn hart altijd blijft voortbestaan. Zonder jou tikt de klok even snel. Maar de tijden veranderen wel. Dus ik neem afscheid, jij moet nu gaan. Weet dat je in mijn hart altijd blijft voortbestaan. Afscheid van een vriend van Clouseau. En daarmee is het haast 2 uur worden. En daarmee zit het eerste uur van dit speciale programma op de dag van Nationale Rouw erop. We volgen je vanzelfs van de middag wel het scootjesielen bij Ter Henne, maar dat doen we in passende vorm. Dadelijk eerst het Nijs uit binnen Moetelaan. Volgen terug het regio Nijs en daarna ben we graag weer om.
Omroep Friesland. 92.2 FM. 2 uur, Femke Wolthuis met het NOS Journaal. Diverse politievakbonden in Europa steunen een eventuele VN-politiemissie naar de rampplek in Oekraïne. Dat zegt voorzitter van politiebond ACP. De bonden vinden het cruciaal dat er veilig verder kan worden gezocht naar lichamen en bewijsmateriaal in het gebied waar het vliegtuig is neergestort. ACP zegt dat er wel afspraken moeten worden gemaakt over de veiligheid van de politiemensen. De 2 vliegtuigen met aan boord de lichamen arriveren rond 4 uur vanmiddag op vliegbasis Eindhoven. En veel nabestaanden worden in Eindhoven verwacht om de kisten op te wachten. Ook de koning, de koningin en de premier zullen erbij zijn. Na de landing is er een minuut stilte. Dan zullen er op Nederlandse vliegvelden geen vliegtuigen landen of opstijgen. Veel bussen en taxis zullen stilstaan en ook de NS zet de treinen een minuut stil. In veel winkels en ook op de Tilburgse kermis gaat de muziek even uit. Voor en na de minuut stilte zullen op veel plaatsen in het land klokken luiden. Na de ceremonie gaan de lichamen in kolonnen naar een kazerne in Hilversum voor identificatie. Vanavond is er in Amersfoort een speciale gebedsdienst. In Amsterdam wordt een stille tocht gehouden. Het Oekraïense leger meldt dat er in het oosten van het land 2 Oekraïense gevechtsvliegtuigen zijn neergeschoten. Een commandant van de zelfverklaarde Volksrepubliek Donetsk meldde vanochtend dat een transportvliegtuig van het Oekraïense leger uit de lucht was geschoten. Dat bericht kreeg geen bevestiging. Israël maakt zich mogelijk schuldig aan oorlogsmisdaden in Gaza. Dat zegt de hoge commissaris voor Mensenrechten van de Verenigde Naties. Ze maakt zich zorgen over het doden van burgers en over de sloop van woningen en veroordeelt het lukraak afvuren van raketten en mortieren door Hamas. De Amerikaanse minister van Kerry van Buitenlandse Zaken is in Israël voor gesprekken over een staakt het vuren. Het weer, de zon schijnt volop, er zijn ook wat stapelwolken. In het zuiden vanavond misschien een bui. Het is 25 tot 29 graden. Morgen vallen in het oosten kans op een bui. Verder weer veel zon en warm. Dit was het NOS Journaal. En dit is het nieuws uit Friesland. Er komt een extra condoleanceregister voor Auke Dalstra en Aafke de Vries bij de Miente op de Gediek. Het echtpaar is omgaan bij de vleenramp in Oekraïne. De gemeente Opstelon hield 2 condoleanceregisters iepenen. 1 op het gemeentehuis in Beestersweg en 1 in de bibliotheek op de Gediek. Bewenners van de onleunwenten van de Miente hier likwijls vregen om een extra condoleanceregister. Daar werkt de gemeente om uit, zei de burgemeester Marianne Jagers-Wultgens. Nevens de burgemeester teken een soort inwoners de registers, net alleen nog maar haar namen, maar ook maar persoonlijke boodschappen. Tjerke de Schakel in Ljouwert is joerd op deze nationale dag van de rouw iepen voor het publiek. Er binnen predikanten aanwezig om maar belangstellenden naar de rouwmomenten op televisie te zien. Ook de Jacobijne-tjerke is van de midden stelt. Zowel de klokken van de Oudehouw en die van de Jacobijne-tjerke zullen om 4 uur van de midden lieden. En de treinen en bussen van Arriva die staan van de midden om 4 uur een minuut stil. De buschauffeurs en de machinisten die hebben instructies gekregen om de bus of de trein op een veilige wijze stil te zetten. En ook landelijk staan de treinen en bussen stil. Het bedrijf Smart Constructions op het Jereveen stelt het vervier van een Duitse V-2-raket uit de Tweede Wereldoorlog uit. De planning wie om de raket van de Midi naar het Militair Museum in Soesterberg te brengen. Maar in verband met de dag van de nationale rouw vindt het bedrijf het net passend om maar een raket over de dik te rijden. De raket bleef vannacht op het Jereveen en vertrekt meneer Betiet naar Soesterberg. Het is een heel bijzondere klus, omdat het om een originele V-2-raket gaat. De enigste in Nederland en een van de enkele die er nog op de vraat binnen. De raket wie na de oorlog heel stikkenslijn en in een depot opbargen. Maar Smart Constructions had het restaureerd en nooit het bedrijf dat het jeddet waansoer hem erop stikken bieden hier. En dan nog het waar in Friesland. Je hoort in de zinnen er volop bij en wordt het maar 20 graden en tegen warme dag. De matige rond vrij krachtige en noordeeste wind brengt nog een beetje verkwolling. En jong bloot het lang warm, maar in de nacht kwollt het al rond een graad als 16. Morgen op een ei een simmerdag, maar een soort zinnen en zo'n 20 graden. Omroep Friesland actueel. Met Harm Wijnstra en Diana de Groot.
Van een beetje geen simmer in Friesland, maar een onpaste programmering. Ook in Friesland staan we stil bij de slachtoffers van de vliegramp in Oekraïne. Er wordt boos zield bij ter hinne. De start wie al om half 12. Ze dienen dat omdat ze dan van jouw roere kleer binnen. Om die tijd komt het eerste vliegtuig met zo'n 50 lichaamszonen op het vliegveld van Eindhoven. Er zal dan ook bij het scootjesiel een minuut stil te houden worden. Vanmiddag in Zuidsturen gaan we het wijde verslag van de wedstrijd, maar we bezieken hem op passende wijze zo vol mogelijk op de hichte te houden van de zielerij. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end, and you could have it all. My empire of dirt, I will let you down. I will make you hurt. I wear this crown of thorns upon my liar's chair, full of broken thoughts I cannot repair. Beneath the stains of time, the feelings disappear. You are someone else. I am still right here. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end, and you could have it all. My empire of dirt, I will let you down. I will make you hurt. If I could start again, a million miles away, I would keep myself. I would find a way. Johnny Cash, My Hurt. We gaan weer om, net wetter van ter hinne. Nee, Geertje de Vries. De omstandigheden binnen Versels prachtig hier op de Snitsemaar bij ter hinne. Er zit een hele mooie stevige wind. En het zinsje skient dat het is een hele mooie wedstrijd. Er gebeurt ik van alles tijdens deze wedstrijd. Er binnen zelfs 2 cruiserekken. En op dit stuit zorgen we dat alle scootjes weer in het Vaderwiense rek zitten. En, maar ja, je kan van denken wel hebben dat als er 2 cruiserekken binnen, dat er van alles gebeurt. En dat er behoorlijk wat wisselingen plak vinden. Nou, dat er van alles gebeurt, dat ken je alleen nog als zien onder de protesten. Er binnen maar liefst 6 protesten. Grauw. Jennewoud, wat zijn
Drachten, Lemmer, Zuidwesthoeken. Alle sides hebben ze een reed vlagje in het wand. Dus dat wordt aan zijn drok daar bij de protestkamer. De volgwaarder zat er op de stuit erheen leidt. Eerste is nog altijd Jouweren. En die leidt er een mooi eind uit. Daarachter zijn broer. Het Heerenveen. Dus de broers Rijenga die lezen Joet 1 en 2. Dan krijgen we de hele mannen. En dan zien we Snits. Ja, Snits die krijgt een heel mooie rakveen en een mooie opschitter. Koer er tegelijk mooi lang waren om het tonnen heen. En nou in het Vaderwiense rek is Snits lang waren voorbij. Zal liegt het, ja, misschien krijgt net. Ze lezen nog heel dicht bij elkaar. Zat het hele middenveld dicht bij elkaar luid. Dus er kan nogal wat verschoningen plak vinden. Achterlang waren Snits jubbe Huizen. Dan komen Ljouwert, De Lemmer, Akrum, Jennewoud, Zuidwesthoeken, Drachten, Woudsijn en achter ons Zielt Grauw. Hoi Harm en Diana komt binnen op uw mailbox. Muziek, apenstutje omroepfriesland.nl. Graag willen wij jaren From a Distance van Bette Midler. Ligt dus te postelijk op deze toch wel gedenkwaardige dij. We denken aan al die nijbestingen van de vlingeramp van Oekraïne. Sjoerd en Mattie van der Werf uit Damwoud. From a distance, the world looks blue and green, and the snow-capped mountains white. From a distance, the ocean meets the stream, and the eagle takes to flight. From a distance, there is harmony, and it echoes through the land. It's the voice of hope, it's the voice of peace, it's the voice of every man. From a distance, we all have enough, and no one is in need. And there are no guns, no bombs, and no disease, no hungry mouths to feed. From a distance, we are instruments marching in a common land, playing songs of hope, playing songs of peace. They're the songs of every man. God is watching us, God is watching us, God is watching us from a distance. From a distance, you look like my friend.
Bette Midler, my From a Distance. Ja, we zitten hier in de studio. Vanzelfs ik van een afstand naar dat scootjesiel te zien. Prachtige beelden op Omroep Friesland televisie. Zak je het scootjesiel volg je. We zeggen ik dat het toch aardig wat boordjes op het wedstrijdwetter lezen. Of bij het wedstrijdwetter lezen. Ze lezen er vanzelfs net in. Dat zou net best wezen, maar onderkant er. En er zitten zelfs ik mensen de wedstrijd te volgen van Oude onder andere Hajo Bootsma. Hajo, maar wat voor gevoel zitten die mensen daar al hier? Ja, toch wel een beetje mijn gemene gevoel. Dus het is wel zelfs een hele bijzondere dag. En je zegt hier uit en ik hier niet schrik, maar mooi. Goeie, waar ben je trouwens? Greetje Middelbos. Nou, maar haar hiekert er dus hoe vredig dit gezicht is. En ik had je zeggen, we zeggen nou uit over de mar. Dan zie je dat de jouwers de gild niet voorop leidt. Dan hing het op die mar, hing je een paar prachtige wolkjes. Het is een heel vredig gezicht. En er is een heel stuk rijst wat je hing het boven de mar. Ik vind zelfs omdat het scootjesiel wat verder hier is. Want ik zit langs het fietspaad van Terhenne in de richting van Gwijnkeriep. Ja, er is niet zo volle drukte, er is niet zo volle leven. Dat jouwt wel een heel stuk rijst. En zeker ik moet deze wien. Maar... ja, je zou nou weer hinter krekkeloer heen dat je zo'n een beetje vredig zijn dag. Maar is het ik een dag met twee gezichten? Jazeker. Het voelt ook heel beladen dat het vandaag echt een dag is van rouw. Ja, en dat het toch hier heel vredig lijkt. En dat je denkt, hoe kan het? Hoe kan het dat dit gebeurd is? Hoe steen je er zelf bij stil persoonlijk? Ja, je volgt het nieuws en je leeft mee met die families. Ja, wat er gebeurt en... hoe ze zich moeten voelen, dat is onvoorstelbaar. Dat kun je niet indenken, hoe die families zich moeten voelen... nu ze zo'n dierbare moeten missen, soms hele families moeten missen. Hoe ga je dat een plek geven in je leven? Het heeft een enorme impact gewoon, hè, zo? Ja, een trauma. Er is een leven voor en een leven na de ramp, ja. Ga je dat van jezelf, ik? Ga je van jezelf, dat Nederland misschien een pad onschuld verlenen is? Ja, momenteel denk ik wel, ja. Ja, dat denk ik wel. Doordat dit gebeurd is, je werd nu als Nederland ergens betrokken bij geraakt... wat je helemaal niet wilt. Nee. En ja, de toekomst zal uitwijzen wat het voor Nederland betekent. Ja. Is dit dan hier een mooi plakje om op zijn dag te zitten? Rustig, vredig? Ja, om het goed tot je te laten doordringen. En ja, rust. Niet te veel gedoe om je heen... Rust om te laten bezinken wat er allemaal gebeurd is. Ja. Ja. En dat doe je hier? Dat doen we hier, ja. Anders niet zomaar? Ja, ja, ja. Zullen we nog even uit hoe de mar. Dan denk ik nog heel even naar je mond aan. Draai even de stoel om. Je had het voor jou ook een beetje? Ja, de woorden van mijn vrouw, daar sluit ik me bij aan, ja. Want het is wel heel apart. Het is nou een dubbel gevoel natuurlijk. Het is een rouw en... ja, al die mensen die verstorven binnen, die komen hier weer in Nederland. En ja, het is heel dubbel. Dan is het goed dat een organisatie als de SKS bij stilzit, Jerry begint. Ja. Straks ik de vlaggen heel stok tot in de scootjes. Ja, zeker weten, zeker weten. Want het is echt een dag van om daar bij stil te staan. Want ja, er zijn heel veel mensen die vliegen ik in vakantietijd. En ik kan me voorstellen dat het in het vliegtuig is, dat er ik behoorlijk ontvangst. Ja, de impact is enorm. Ja, en misschien ik wel bij een heel soort mensen en bij mij ik een heel soort woede of zo van waarom maakt zij iets en wat dit betekent, wat is de beschutting daarvan. Dus nee. Lulkes? Ja, heel veel lelijkes, ja. Dat hij ik echt zelf, dat viel ik zo? Ja, ik viel dat echt zo, ja. En ik vind, ja, je kent er zo weinig rondwaan, want je kan wel allerlei sancties bedenken, maar dat heeft denk nee, dat heeft geen enkele impact, denk ik. Dus het is een hopeloos gevoel van verslagenheid. Maar ja, ik denk dat het Joert wel heel goed is om daar bij stil te staan. Ja. Dank u wel. Ja, graag gedaan. Zullen nog even nu door de mar. Ik is ook al net zien hokkerscootje nou voorop leidt. Maar ja, wat ik eerder al zei. Op een dag is deze is zelfs prachtig voor de scootjeskippers dat je winnen. Maar het is ook een dag mooi twee gezichten. En zij is het. Ik en derm hebben wij ons programma Familie Compost. Simmer in Friesland is Familie gewoon Omroep Friesland actueel. Op de dijtelevisie is wel beeld te zien van de scootjes daarbij ter hinne. Je vreeg je de muziek manmachtig gewoon. Wij maken daar een kaart onder andere via de sms. Komen berichten binnen op 0620 4 Hoi medewerkers van uw omroep. Wij denken dat de cirkel van het libben van Griet Wiersma wel passend is. Mij libben voor alle mensen die bij deze ramp belutsen binnen. Tiegetank, de groetnis komen van Jan en Seike Talsma van Snits.
op een wraad. Werd als een hele soort van hart. Maar oude tijd, ik het zo uit. Voordat je het witte is ze groot. Het is de strijd, maar de tijd. Breng zelfs een ijskwaliteit. En dan op een goeie dag is zo'n hart trouwdheid daar. Cirkel van het leven, daar draai stroom. Als ik zijn spiegel sjouw, denk ik dat die het hart voorbij. We draaien in, dan rolt je mij. Cirkel van het leven, die is net stil. Vergaat als ik erom denken zil. Ja, ze is nog zelfs wat is een dag. Het is in een onsjoop zat voorbij. De ben je net meer bij huis. En kom aan mij de liedspent thuis. Alles gaat goed en als is zo. Dan is de cirkel voor u rond. Het is de strijd, maar de tijd. Cirkel van het leven neemt steeds mij. Ik als hier voor u zal ik het is het maar toch zet het erbij. Cirkel van het leven, daar draai stroom. Als ik zijn spiegel sjouw, denk ik dat die het hart voorbij. We draaien in, dan rolt je mij. Cirkel van het leven, die is net stil. Vergaat als ik erom denken zil. Ja, ze is nog zelfs wat is een dag. Het is in een onsjoop zat voorbij. Cirkel van het leven, daar draai stroom. Als ik zijn spiegel sjouw, denk ik dat die het hart voorbij. We draaien in, dan rolt je mij. Cirkel van het leven, die is net stil. Vergaat als ik erom denken zil. Ja, ze is nog zelfs wat is een dag. Het is in een onsjoop zat voorbij. Cirkel van het leven, daar draai stroom. Als ik zijn spiegel sjouw, denk ik dat die het hart voorbij. We draaien in, dan rolt je mij. Wij zijn lid van de Schatsploeg in Dokkum, dus vandaar dat we hier wat uitnodigen met om hier te doen. Het begin van de ceremonie hebben we het even betocht. En dat was zeer indrukwekkend. Ik koos zelf de vogeltjes fluitje neer. Maar dat doet je wat. Het is ja, onvoorstelbaar wat er leed. Wat een verdriet. We hadden betocht. We kunnen nooit aan deze mensen denken. Every breath you take, and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you.
The Police, my Every Breath You Take. Goed, 3 kwartier ben ze nou aan het zielen bij Ter Henne. Ben er nog wisselingen, Geertje? Ja, dat kan je wel stellen. We hebben zelfs 2 cruiserekken en dan kunnen een protte wisselingen plak vinden. Ik jou hem dus staan op dit stuit. De jouwer Ian nog altijd, maar de achtervolgers liek je wat dichterbij te komen. Jervingen, de hele mannen. En dan zeggen we Langwaar en Snits. Vlak bij elkaar Snits het al verschillende onvallen uitviert op Langwaar. Maar aan het nota houdt Jeroen Pieters maar staan. Dan op een 6e plak luidt nou Akrum. Is ik mooi naar voren tascoot van nou het joggende plak. Sonde, Ljouwert. 8, Huzum, Njoggen, Zuidwesthoeken, 10, Lemmer, Olve, Grauw, Tolve, Drachten, Tretjen, Waadzijn. En op een 14e plak Jennewaard. Jennewaard hier nog een ervaring krijgt met Grauw. Maar, en verliert de wedstrijd. Maar het lijkt erop dat ze nou weer om de wedstrijd in gaan. Wat zullen we bij komen, dat jij we dadelijk naar jouw rijden. Goedemiddag. De Onderzoeksraad voor Veiligheid is begonnen met een onderzoek naar het neerstorten van vlucht MH17. Er zijn 4 Nederlandse onderzoekers in Kiev. Ze maken deel uit van een internationaal team van 25 onderzoekers. Ze kunnen nog niet naar de rampplek. Wel kunnen ze al veel voorbereidend werk doen, zegt de voorzitter van de Onderzoeksraad, Tjibbe Joustra. De internationale onderzoekers die daarna zijn, en dat zijn in totaal ongeveer 25... die zijn druk bezig met de analyse van beelden, met de analyse van satellietgegevens, met de analyse van de gegevens van de verkeersleiding. Dus wat dat betreft wordt er al heel veel informatie verzameld. De zwarte dozen van het neergehaalde vliegtuig zijn inmiddels aangekomen in Engeland. Daar worden ze onderzocht in een speciaal onderzoekscentrum. In het meest gunstige geval worden er al gauw resultaten bekend, zegt correspondent Anne Sane. De verwachting is dat als de zwarte dozen niet overmatig zijn beschadigd, dan zullen de eerste resultaten op zo'n vroegst na 24 uur binnenkomen. De politievakbonden die zijn aangesloten bij de European Police Union steunen een eventuele VN-politiemissie naar de rampplek in Oekraïne. Vanochtend zei de Oekraïense president Poroshenko dat Nederland bij andere landen aandringt op het sturen van een politiemacht naar die rampplek. De Rijksvoorlichtingsdienst wil dat nog niet bevestigen, zegt verslaggever Xander van der Wulp. Die zegt Nederland voert overleg met tal van partners. De onderste steen moet boven. Geen bevestiging dus van premier Rutte. Maar je kan er wel uitlezen dat ze ermee bezig zijn en dat het een reële optie lijkt. Pro-Russische rebellen hebben 2 Oekraïense straaljagers neergeschoten, niet ver van de rampplek. De piloten hebben zich waarschijnlijk kunnen redden. Er zijn inmiddels 2 vliegtuigen met slachtoffers vanuit Oekraïne op weg naar Nederland. De verwachting is dat het vliegtuig om 4 uur landt op vliegbasis Eindhoven. In het hele land worden herdenkingen gehouden. De Sint-Vituskerk in Hilversum luidt sinds 10 uur vanochtend ieder uur de klokken voor de slachtoffers van de vliegramp. Hilversum verloor 3 families bij de crash. Het luidt de klok met de gedachte dat we wachten op de doden. En vanmiddag om 4 uur dan zal in het hele land om 5 uur zullen de klokken worden geluid. Eigenlijk als opmaat, maar ook als teken van rouw. Rijkswaterstaat vraagt automobilisten een veilige plek te zoeken om vanmiddag rond 4 uur 1 minuut stil te staan. Woordvoerder Diederik Fleuren vertelt wat automobilisten het beste kunnen doen. Wat je moet doen en wat je in ieder geval moet laten is om op de snelweg of op de vluchtstrook stil te gaan staan. Dus de oproep is met klem om tijdig een veilige plek te zoeken op een parkeerplaats, om daar eventueel te gedenken, maar doe het alstublieft niet op de snelweg of op de vluchtstrook. Op de borden boven de snelwegen staat veilig herdenken, zoek een parkeerplaats, niet op de vluchtstrook. En tot zover het nieuws uit binnen- en buitenland. Rond 6 uur, Omroep Friesland actueel. Met Harm Wijnstra en Diana de Groen. Omroep Friesland. Dawn breaks above the
Sjouke Zwart, die deze suggestie via uw sms-nummer 0620 499 Vicky Brown en Stay With Me Till The Morning. Het laatste wat we jaren van al het wedstrijdwetten bij Ter Henne wie Geertje de Vries dat Jenne Wout een onvaring hadden hier. Het lieke alsof ze uit de wedstrijd winnen, maar ze zitten er nou toch weer in? Nee, toch net. Het liep even zo, omdat ze weer omgingen het wedstrijdveld in. Maar ik zie ze daar nou zielen. Ik denk dat ze in de buurt daar van het starteiland ergens de volkskippen lezen hebben. En dat ze daar aanstaan heen gaan. Of ze denken, dat ken ik nog. Het is zo mooi met je, wij zielen nog even. Maar ze binnen duidelijk uit de wedstrijd. Liek het mij tenminste. Ik zie even naar de heren hier om mij heen en ze knikken alle keer. Wij denken alle keer dat Jenne Wout de wedstrijd verlitten heeft. Ik kan hem even melden dat het al behoorlijk wat wisselingen plakvinden hier op het wetter. Wat net verhoord is de nummer 1. Dat is de Jouwer, nog altijd. Maar daarachter zien we nou op een tweede plak de hele mannen, Berend Mink. Op een derde plak nou Heerenveen. Dus die binnen even omwisselen. En Alke Reijinga had het dus net horen en Shin Berend Mink. Maar ook een derde plakje is voor Alco natuurlijk nog een heel mooi resultaat. Dan vierde, Snits. Die had een plakje verwisselen, maar Langwaar, wat nou op het 5e plak zielt. Dan op een 6e plak, Akrum. En nu zien we om de tonnen gaan Huzum. Die is dan Zoon. Daarachter de Zuidwesthoeken. Dan Ljouwert. Dan krijgen we Lemmer, liek het mij zata. Ja, daarachter komt Lemmer. En dan de achterste treien. Even zien hoe dat erin leidt. Ik denk Drachten grauw wat zijn. Dat zal de volgorde wijze aansnieren bij de heegste tonnen. Ik mag nog wel even melden dat er nog een protest bijkomen is. De hele mannen het een reetvlagje in het wand. En dat maakt het totaal een protestvlaggen nou op Zoon. Die commissie die zal het drok krijgen in elk geval. Graag het nummer van Ede Staal. Het heeft nog nooit zo donker geweest. Of het wordt altijd wel weer licht. Dat sms kregen we van Laura en Jan uit Sneek. Dit is hem dan van Ede Staal. Ze woonde zo'n in een hoeske. Zij was lief van Remedie. Toch kon ze zo al nu verwedden. In het leutje hoeske achter die. De kinderen waren al lang de deur uit. Toch kwam ze ook nog op Tolsteen. En meest die duizend tovervrouwen, die wisten ze op moe waar de zee. Het nog nooit zo donker geweest, of het werd altijd wel weer licht. 600 en een olle zegen, een zwientje op tok en kankelaand. En 2 modozeem over het lontje, en in huilopoe onbedaan. Zien hele leven haar arbeid, en moeke met 8 kinders doet. Wie ze me daar al vroeg aan het maaien, en pas om melken stiet bij ons. Het nog nooit zo donker geweest, of het werd altijd wel weer licht. Toen op een zondag in december, kreeg op het zomer zo benauwd. Zijn dochter brengt om binnen stad, omdat ze het eigenlijk nooit vertrouwt. En aan het oog is overleden, het mij verdolske zo begroot. Misschien was beter aan de zon best, dan 3 weken later was ze dood. Het nog nooit zo donker geweest, of het werd altijd wel weer licht. Het nog nooit zo donker geweest,
de dode die je nooit kunt zeggen. Want beide wonen ze veel verliefd. Ze rusten zacht door op het kerkhof, vlak bij het hoeske achter die. Het heeft nog nooit zo donker geweest, of het weer altijd wel weer licht. Het heeft nog nooit zo donker geweest, of het weer altijd wel weer licht. We lezen het zien de oude airbeds en dan zie je van de morgen direct dat die vlagen heel sterk komen. En dat zet je wel even aan het denken. Ik ben toch wel de hele dag met waanden. De radio aan. Heel indrukwekkend. Ja, wij volgen dat wel. Ja, dat is bijzonder. Run past the rivers, run past all the light. Feel it crashing and burning till it all collides. Strike a match, lit the fire, shining up the sky. As it all comes down again, as it all comes down again, as it all comes down again to the sound. The sound of the wind is whispering in your head. Can you feel it coming back? To the one for the goal, keep running till we're there. We're coming home now, we're coming home now. The sound of the wind is whispering in your head. Can you feel it coming back? To the one for the goal, keep running till we're there. We're coming home now, we're coming home now. Hear the voices surround us, hear them screaming out. We'll be crying for mercy, we'll be crying out loud. Burn the bridges in our town till the point where we drown. As it all comes down again, as it all comes down again, as it all comes down again to the sound. The sound of the wind is whispering in your head. Can you feel it coming back? To the one for the goal, keep running till we're there. We're coming home now, we're coming home now. The sound of the wind
Dotan wie dit mooi Home. De keerters die het meidag onder het ziende Jong Feitenpartij in Jesterijn staan met een dubbel gevoel in het perk vermidden. De keerters genietje van de wedstrijd en de goede organisatie, maar binnen tegelijk met de tensen bij de slachtoffers van de vleenramp. De Jong Feitenpartij wordt verkeerdst meer als een twaalftal aanpassingen in het programma. Zo zal er om 4 uur een minuut stil te wezen en hingen de vlaggen bij de jubileumeditie heel stok. Steven de Bruin van Tjemerum, die al meerdere keren mee en is blij dat het er nou ook weer bij is. Ja, dat is hartstikke mooi. We hebben het mooi waar. Ik had record op het toeren, zat ik jaren van de morgen, 28. Dus dat had ik wel in dat het steeds populairder wordt jaren. En het had echt alles te kraaien mooi. Natuurlijk een prachtige omgeving. Je hoort hier alles is even dik van elkaar. Ja. En natuurlijk het mooi waar. Dat is ook altijd leuk. Ja. Jubileumeditie, is daar nou wat om te vernemen? Ja, voor mij persoonlijk net echt. Want ja, ik vind het mooi voor de Kidsvereniging van Jesterijn dat ze dit nou al voor de 10e keer kunnen organiseren. En voor mij persoonlijk, ja, ik ben hier lekker toeschouwer, dus ik geniet gewoon. Ja, en het is uiteindelijk een mooie feestelijke dag dan? Ja, nou, we hebben vanmiddag die 4 uur een minuut stilte. Dat is het Nationale Rouwdag natuurlijk, dus dat is wel een beetje misschien een zwart randje op deze dag. Maar ja, ik vind het goed dat ze hier even een minuut stilte van jou verdoggen. Want ja, het is natuurlijk net niks wat er al gebeurd is. Nee. Het is uiteindelijk een beetje dubbel, kan ik me zo voorstellen. Want aan de ene kant zit je hier met een feestelijke dag, jubileumeditie, recordaantal. En aan de andere kant maak je eigenlijk rouwen. Ja, en dat is dan natuurlijk het leven misschien wel. Het is net altijd natuurlijk zonneschijn. En ja, het is gewoon net best wat er al gebeurd is. En daarom vind ik het wel belangrijk dat wij hier het emotioneel weer even bij stilstaan. En even een minuutje stilte voor die mensen en van nabestaanden vooral. Ja. Nou, zit er zelfs in het publiek. Waar gaat het eigenlijk hoor als je met elkaar praat? Ja, we hebben hier een beetje hoe het gaat en hoe het verder is. En ja, voor de rest, ik heb net een soort bekend, Sjoel mag zeggen. Dus ik ben mee met een roensies rennen. Maar ja, straks komen we nog een paar horen die ik wel ken. Dus dan misschien even lekker biertje drinken, dan wordt het mooi waar. Ja. Dus, maar het leven gaat toch uiteindelijk gewoon. Dus is het dan iets waar je dan nog een prot over praat op zijn dag? Dus is dat een nationale rouwdag? Ja, nou, van mij persoonlijk net echt. Want ja, natuurlijk is het erg, maar gelukkig heb ik net naasten die daar omkomen binnen of direct belang bij hebben, zeg maar. Dus ja, voor de rest heb ik het er net echt over. Nee. Is het goed dat zulke wedstrijden er ook in? Ja. Aan de ene kant wel. Ik kies zeggen van ja, we lassen het al, maar ja, het hele leven gaat eigenlijk gewoon terug. Dus maar de binnenmensen word ik gewoon aan het werk en wij hebben emotioneel niet aan het keertsen. En dat moet eigenlijk gewoon terug in, vind ik wel. Ja. Dus toch overheerst eigenlijk het idee dat het toch wel een mooie dag wordt? Absoluut, dat ging wel vanuit, ja. Soort wil het een wezen dan, alsnog. Dankjewel. Mijn intekenis in het bijzonder van de band van Auke en Aafke Dalstra. Dat schreeuwt Aaltje uit de Gediek. En ze wil graag het plaatsje jaren van Anouk. One Word. I close my eyes and imagine you're here. Did it all seem so hopeless? Given the chance, I would ask, forgive me, I didn't do a thing to make you stay. I didn't say a word to make you stay. If I would have known, could I have tried to make it easier? But I didn't do a thing or say a word, one word. And I don't know why you're gone, now you're gone. No beautiful goodbye, you will never leave my mind. And it turns out to be so much different than our dreams. Now you're a star in heaven. My thoughts unsaid,
stuck in my head, and it all feels so useless. Never forget to give all I had. Forgive me, for I couldn't do a thing to make you stay. And I couldn't say a word to make you stay. If I could have known, could I have tried to make it easier? But I couldn't do a thing or say a word, one word. And I don't know why you're gone, now you're gone. No beautiful goodbye, you will never leave my mind. And it turns out to be so much different than our dreams. Now you're a star in heaven. Still I don't know why you're gone, now you're gone. No beautiful goodbye, you will never leave my mind. And it turns out to be so much different than our dreams. Now you're a star in heaven. You're a star in heaven now. You're a star in heaven. Yeah, you're my star. Een mooi nummer van Anouk en One Word. Prachtige beelden bij u op de Dij-televisie. Wat ik hoe twitteren op deze dij, die dubbele dij. Maar we toch gewoon verslag van Scootjesiel in Terhenne. Geertje de Vries. Ja, we zeggen een stukje stuurmanskunst om Jo te zezen. En dat weer dan van Douwe Visser van Snits. Wat kan die man zielen? Wat kan die man sturen? Hij het in dit rek het eerste plak helle. Snits leidt nou op het eerste plak. En hij komt dus ja, ergens uit de achteraan bij de start. En nou waarop hier op het wetter bij Terhenne. Een tweede plak nou voor Dirk-Jan Rijenga van de Jouwer. En treden leidt de hele mannen Berend Mink. Op Jouwer nou, Alco Rijenga, Jervingen. 5 Langwaar, 6 Akkerum, Zoon Huzum, 8 de Zuidwesthoeken, 9 Drachten, 10 wat zijn. We zeggen ook dat wat zijn de rode vlaggen eruit halen hier. 11 Ljouwert, 12 Lemmer, 13 Grauw en 14, ja, ze hebben de wedstrijd verlitten. Jennewoud is dus uit de wedstrijd. Maar het belangrijkste wat je krijgt gebeuren is dan toch wel dat Snits, Douwe Visser van Snits, weer mooi prachtig zielen dat eerste plakje helle had. Tineke uit Snits, die zei het zo'n je maar op de nijs draaien willen. Mij, zo zal het zijn. Doof nu het licht en sluit je ogen en vergeet de strijd. Jouw leven hier is omgevlogen, maar je liefde blijft. Maar waar jij gaat zijn zon en maan gelijk, de kleinste bloem is daar als de hoogste ei. En alle koningen en kinderen zijn daar gelijk. En alle koningen en kinderen zijn daar gelijk. Laat nu die laatste droom maar komen en wees niet meer bang. Jouw nacht van vrede is gekomen, na een leven lang. En waar
Want daar is geen haat of pijn, het heetste vuur. Wordt dat als van een kaas of klein. Zoals de zon schijnt naar de regen. Zo zal het zijn. Zoals de zon schijnt naar de regen. Zo zal het zijn. En waar jij gaat, daar zullen vriend en vijand samen gaan. Wat stof is, zal tot stof vergaan. En elke storm komt weer tot rust daar. Zo zal het gaan. En waar jij gaat, laat ik mijn hart en ziel met jou meegaan. Jouw taak op aarde is voldaan. Zoals je was in alle liefde. Zo zal je gaan. Zo zal je gaan. Zo zal je gaan. Zo zal Omroep Friesland. 92.2 FM. 3 uur, Femke Wolthuis met het NOS-journaal. Volgens de separatisten liggen in het rampgebied nog de lichamen van zeker 16 slachtoffers. De Oekraïense regering zei eerder dat alle 298 slachtoffers geborgen zijn. Nederlandse deskundigen verklaarden gisteren dat de trein met de koelwagons ongeveer 200 lichamen vervoerde. De Australische premier Abbott houdt er rekening mee dat in het rampgebied nog veel lichamen liggen. En om die reden houdt hij er ook rekening mee dat niet alle lichamen van de omgekomen 27 Australiërs naar huis kunnen worden gebracht. Diverse politievakbonden in Europa steunen een eventuele VN-politiemissie naar de rampplek in Oekraïne. Dat zegt de voorzitter van politiebond ACP. ACP zegt dat er wel afspraken moeten worden gemaakt over de veiligheid van de politiemensen. En minister Timmermans en zijn Australische collega Bishop gaan morgen weer naar Oekraïne. En daar spreken ze dan met de regering over de laatste stand van zaken rond de vliegramp. En ook zal er worden gesproken over het verloop van het onderzoek. Nederland en Australië werken nauw samen aan de uitvoering van de Veiligheidsraadresolutie die gaat over een onafhankelijk onderzoek. Het Oekraïense leger meldt dat in het oosten van het land 2 Oekraïense gevechtsvliegtuigen zijn neergeschoten. De rebellen hebben dit bevestigd. De toestellen werden neergeschoten in de buurt van de stad Torres en hadden elk 2 bemanningsleden aan boord. Het is niet bekend of zij het hebben overleefd. De KLM-vluchten van vannacht en morgenavond van en naar Tel Aviv zijn geannuleerd. Gisteren ging de vlucht richting Israël ook niet door vanwege de onrust rondom het internationale vliegveld. Vanuit Amerika, Duitsland, België en Zwitserland zijn ook vluchten richting Israël geschrapt. KLM zegt er alles aan te doen om de mensen die nog in Israël zitten een vlucht aan te bieden die wel richting Europa gaat. Gisteren kwam een raket vanuit Gaza vlakbij de vluchthaven terecht. Het weer, zon en stapelwolken. In het zuiden vanavond misschien een bui. Het is 25 tot 29 graden. Morgen vooral in het oosten kans op een bui. En verder weer veel zon en warm. Dit was het NOS Journaal. En dit is het nieuws uit Friesland. De politie had tot nota 2 tips binnenkregen over het slimme zedenmisdrijf in Moenijn, dat toonsdie een minderjarig famke-slachtoffer van worden is. De politie vreeg om informatie over een roze of beerse brommobiel die toonsdie in de omjouwing van Moenijn, Damwoudt of Finwouden schoon is. Wat de krekbad is net bekend. Een 56-jarige Ljouwerte zit vast als vertochte. En er binnen nog geen tips binnenkwamen bij de politie hoe de plofkreek op de Jouwer. Juste Jong besteeg het televisieprogramma Opsporing Verzocht op een aandacht onder plofkreek op de Jiltautomaat begin juni.
De politie is nog altijd op zoek naar mensen die de vlechtauto's sjoen hebben voor of nooit de plofkreek. Tjerke de Skekel in Ljouwen, het is joerd op deze nationale dag van rouw iepen van publiek. Er binnen predikanten aanwezig om haar belangstellenden naar de rouwmomenten op televisie te zien. Ook de Jacobijnenkerk is van de middag iepensteld. Zowel de klokken van de Ordehouw als die van de Jacobijnenkerken die zullen om 4 uur van de middag lieden. Het bedrijf Smart Constructions op het Heerenveen stelt het vervier van een Duitse V-2-raket uit de Tweede Wereldoorlog uit. De planning weer om de raket van de middag naar het Militair Museum in Soesterberg te brengen. Maar in verband met de dag van nationale rouw vindt het bedrijf het net passend om maar een raket door de dik te rijden. De raket bleef vannacht op het Heerenveen en vertrekt meneer Betiet naar Soesterberg. Het is een heel bijzondere klus, omdat het om een originele V-2-raket gaat. De enigste in Nederland en een van de laatste die er nog binnen op de wereld. De raket wie nog na de oorlog helemaal stikken slaan en in een depot opbargen, maar Smart Constructions had het restaureerd nadat het bedrijf dat het jeddet waanzoe hem erop stik bieden hier. Dan nog het waar in Friesland. Er is volop zinnen en het is zo'n 20 graden. De matig rond vrij krachtige noordeerste wind die brengt nog een beetje verkoeling. Jong bloedt het lang warm, maar vannacht kwollt het al rond een graad of 16. En morgen een simmerske dag met temperaturen om de 20 graden heen. Omroep Friesland actueel. Mooi Harm Wijnstra en Diana de Groot. Alle dagen Omroep Friesland. Goedemiddag en welkom bij Omroep Friesland op deze dag van Nationale Rouw. Dagelijks meer reacties vanuit de provincie op de dij van Joert en we skekelen in het wetter van Terhinnen van dij Fjouwer van het SKS Koetsiesielen. Muzikale suggesties voor dit programma binnen nog welkom op uw e-mailadres muziek@omroepfriesland.nl of via uw sms-nummer op 0620 499 199. Bedenk van mij iemand. Het wordt net eens kort. Geen hel of dreiging. Op huis de lucht. Bedenk van mij een toekomst. Een toekomst zonder rein. Bedenk van mij een ieder. Geen grenzen of een God. Niet om voor te vjochtjen. Vrede als gebod. Bedenk van mij je weerheid. Niet langer door je ken. Dus is het was is er wat dremen. Maar alleenig ben ik net. Miljoenen denken krijgt hetzelfde. Voor een dreamer is het nooit te laat. Bedenk voor mij een tafel. Wij eten bij de roos. Er is geen plek voor honger. De brood een iepen hoes. Bedenk van mij een liefde. Die dus verbinden kan.
is er wat te dromen. Maar alleenig ben ik net. Miljoenen denken direct hetzelfde. Maar een dromer is het nooit te laat. Ernst Langhout, mooi. Betink voor mij. Een mooie zielerij is er te zien bij u op de televisie. Ja, ze lissen ze uit een trog hast op in je eer. Is dit een aardige wien, Geertje? Ja, er staat een volle wien. En dus zo is het. Ze lezen ze nou en dan op in eer. Ja, ze lezen ze nou en dan saplot. Dat wij dus even nu zeker inhouden en denken van komt dit goed. En ja, ze komen toch heel tijd weer oorheen. Ze krijgt weer een situatie mooi het Heerenveen. We dachten van nou, dit kon wel eens misgaan. Maar nee, stadig gewoon kwam het scootje weer oorheen. En kon weer verder. Maar ja, zo nou en dan denk je wel van komt dit allegear wel goed. Want nota komt het al een keer goed. En ja, de mensen die je nooit herkennen, daar komen binnen. En mensen die het op het televisie volgen kennen, die ken ik zien dat het een hele spannende strijd is. Het had nog net zo spannend west, deze SKS-serie. We zeggen nou dat in de hele mannen als eerste om de tonnen gaat. Ja, ze krijgt in het Vaderwiense rek pakte Dirk-Jan Reijenga van de Jouwer zijn eerste plakje weer weerom op snits. En Alco Reijenga die pakte zijn tweede plakje weerom op de hele mannen. En dan nou de hele mannen van het vierde naar een eerste plak. En dat komt dan allegear terug dat cruiserek. De scootjes, de skippers, die zie je allegear haar eigen route. Die bedenken zelfs wat de beste slagen wezen kennen. En dan ken je dus zo'n wisseling krijgen. Akrum gaat nou als tweede om de tonnen heen. Of nee, daaronder lijkt nog Langwaar twats. Akrum treedt Huzum, viert de Zuidwesthoek op vijfde. En waar is dan de Jouwer? De Jouwer die het hield iets op kop luidt. Ja, de Jouwer is er dus nog net. Snits gaat nou een zonde om de tonnen. Wie is ze krijgt? Het even op de eerste plaklijn en doe tweede. En nou zonde. En zo wisselt het hier de hele tijd. Het is een hele spannende, nuivere wedstrijd. Maar prachtig om te zien. Wij vervelen u geen moment hier. Ik zoek graag het nummer van Jackie de Shannon. My What the World Needs Now is Love, Sweet Love, Jerrewolle. De tekst die spreekt van zich. En de groetnis komen van Kobi Kruis. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. There are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another meadow. There are cornfields and wheat fields enough to grow. There are sunbeams and moonbeams enough
only one. Moenders in Nederland binnen van de morgen oproepen haar moen in de san in de rouwstand te zetten. Nederland had nog een liedje 1200 oude wiemoen en een daarvan staat in Wergeer. Dus verslagjouwer Haaien Bootsma is daar te plaatsen. Ja, en die zit dan de moeners steen. Dat is de moeder die je zorgt als je vanuit de Woord wil rijden, dan ga je eerst het restaurant en een stukje verderop in de richting dus van Drachten, vlak voor het aquaduct. Dus je het moenen, kun je krekje op een kant. Nou, dat is de moeder. En de naam is Stef Mensinga. Ja, en de naam van de moeder is de Hempense poldermolen. En die staat hier sinds 1863. Wat voor molen is het? Het is een poldermolen die het polderwater opmelt op de boezem. En dan ben je van de molenkamer, dan ga je hem in de rouwstoon zet. Ja. Wat is die rouwstoon? De rouwstoon, dat is normaal, dan hebben we de jukken in rugtel bij de moeder staan. En nu schuiven we een op, zodat het een beetje skeen, wat brik komt te staan. En dat nemen ze dan de rouwstoon, dat het de juk-ijs toch het hoogste punt is. Wat onjouwt dat de deur intreden is. Dat er een fase van vertrietelijkheden bestaat. Dat de moeder dan te witten docht aan de mensen die de moeder zeggen. Dus het meisje van alles, als je een keer, oh, er is wat gebeurd. Ja. Er is een moment van rouw. Precies, juist, ja. Het snoerstel is Rick, hè? Het moment van de betten. Ja. Dan is het zo, dan komt de moeder voor het hoogste punt te staan, maar de bopperste juk. En dat betekent dat het is een feest. Er is een bettenwest of een huwelijk of een jubileum, precies. En dan vaak komen er ook nog vlaggen vanzelfs bij, wat we nou met de rouwstoon net hebben. Hoe belangrijk vind je dit, dat Jim dat ik doch, dat Jim dat ik shell dus? Ja, het is een gewoonte van vroeger. En door hier een hele uitdrukking. Nou verhoort dat van we broeken deze moen net meer om de pols te bemelen. Dat docht, het wetenschap docht dat voor u, maar de moen is een monument. En vrijwilligers houden dat draaiende. En dan is het echt mooi om de oude gebruiken die ze vroeger hingen, om die op een nieuwe manier in te vullen. Om toch dat leven te houden van hoe dat je het al je west had. En wat je er nou mee kennen. Maar dat had wel een ooraspect gekregen vanzelfs. Wat betekent het van jezelf? Ja, wat betekent het voor jezelf? Van, het is een manier om mij dwaan te kennen om witte te litten van ja, dit is een griezelig ongeluk en dat gaat een heel protte mensen aan en dat zal nog heel lang daarover praten worden. En het is wichtig echt dat mensen over de hele wereld die dit naast mij krijgen, dat die echt weten van dat wij hier samen omgaan, dat het ons aandacht had en dat we echt met deze monumenten nog een aspect erom mij aan van dat we op deze manier rouw uiteren. Het had je zelfs ook ongrepen? Ja, ik zeg, er gebeuren zo volle akelige dingen op de wereld. Hè, van, dat kan niet elke keer voor hemzelf wel invullen. Maar ja, de oproep kwam van de Hollandse Molen en van het Gilde van Vrijwillige Molenaars om de moeder deze dag van rouw in de rouwstand te houden. En dan ben je als vrijwillig moeder, dan ben je graag bereid om daarom mee te werken. Ja, want wanneer weer de laatste keer dat je dient? Is het dan bij een lid van het Koninklijk Hoes? Nee, dat is een privé kwestie. En wie in het verleden vanzelfs, ik zou dat het volle meer op het privévlak lijkt dat ze moeder in een rouw kwam te staan. En de vorige keer dat ik de moeder in een rouw steen hier, dan wie dat een privé kwestie. Maar ik langer lien bij het versterren van mijn mem en bij het versterren van leden van het Koninklijk Huis. Maar dat soort gelegenheden komt de moeder altijd in de rouw.
En nou dus ik. En dat net alleen nog bij deze moeder, bij een heel soort moeder. Dus tot het beveentje hier een keer de sjen dat de moeder te zien de rouwstoon shit. Nou, de mensen die dus nou oer woord wij rieden en dus nou in de richting van werk zeggen dus de moenestingen, de Himpenser marmoenen. Himpenser poldermoenen, zo is het goed. In de rouwstoon dus. Het is op zelfs een prachtig gezicht. En ik een eerbiedwaardig statuur hier midden in die polder. Beste mooiwerkers van de omroep, graag zou ik de roos van Anneke Dauma draaien willen. Voor alle mensen die niet omkomen binnen bij deze verschrikkelijke vleertuigramp. Het is een nachtmerrie voor alle nabestaanden. Waarom ben ik geen wudden voor? In gedachten ben ik bij alle mensen niet achterbleven, maar een heel grut verdriet. En een hele grutte wond die het voorlopig net hield. En dit wordt skreun toch Aafke Anna Veenstra uit Driels. En we kregen ik nog een sms'je van Lielke Jeltema. Hij schreeuwt goeie, ik zou graag op deze vreemde dag de roos van Anneke Dauma jaren willen. Dat we de machine al bij stilstaan bij dit mooie nummer. Nog zorg ik die eerste bloemen bij mij voor het venster staan, leefde hier mijn het verromme, maar die zou ik verder gaan en wilt ik mijn merke dreemde, een roos kan weer voor mij. En ik zegt, die namen neemde, wie ik even dicht bij die. Maar het lok op deze ierde giet stil zijn eigen pad. En wij kennen alleen rieden, werd het us hinnen laat. Maar hoe vaak valt ook zo'n dichteld, beginnen wij opnieuw. Wollen graag het lok omviemen, al is het een amerij. Een verre in de simmer, sagiest aan mij voorbij. In de jood, die denk ik immer, heel even nog ontdij. In mijn fantasie en dromen zocht ik us beide geen. Zilverver liek ons verhinder, een roos voor het venster steen. Heel zwier, vind ik het. Ja. En je merkt het op een jachthaven. Een soort van harmonie is er wel en iedereen heeft het erover. En er hingt een bepaalde sfeer. Dus ik vind het wel heel goed dat er een dag van nationaal rouw is. When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I will dry
When you're down and out, when you're on the street, when evening falls so hard, I will comfort you. I'll take your part. Oh, when darkness comes and pain is all around, like a bridge over troubled water, I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. Sail on, silver girl. Sail on by. Your time has come to shine. All your dreams are on their way. See how they shine. Simon en Garfunkel, onvregen toch Rinske. Bridge over Troubled Water. Troubled Water en wedstrijdwetter bij Ter Henne. We hebben een winnaar, Geertje de Vries. We hebben een winnaar vanmiddag en dat is Berend Mink van de hele mannen. Wil dat Henk Schippers is boordje gauw voortvaart, want we lezen op de vaarroute van Grauw en Ljouwert dit beide tegelijk richting de finish gaan. De jaren weer een Scott, dat is het Scott van Langwaar, dat als vierde afsketten wordt. Op een tweede plek Wiertse Krek, Snits en op een derde plek heel knapje Akkerum, want ja, je weet het, Pieter Meter is juist er maar averijen uit de wedstrijd trekken. Er moest een nij helmhout komen. Dat hebben ze kleer kregen juster en vannacht. En mooi dat nij helmhout hebben ze een heel mooi derde plakje bezield. Dat klonk weer een Scott, maar ze gaan nou treien dik oer de finishlijn. Dus het is even Sjenwater eerste en laatste afsketten waar. Het lijkt mij dat Ljouwert nou als vijfde oer de finish is. Grauw als zesde en Drachten nou als zande. En dan zien we de Zuidwesthoeken dit nou de
opstekker oer de finishlijn scoot. De Zuidwesthoeken dus op een 8e plek. En dan krijgen we aansend, denk ik, eerst nog de Jouwer of zo Heerenveen voor de Jouwers komen kennen. Even al wat hoe dat betekent. Ja, de Jouwer wordt 9e. En Heerenveen we nou afscheppen worden 10e. En dan zal aansend als 11e wat zijn over de finish komen. En daarachterom komt Heusum. En dan komt Lemmer. En je weet het, het wedstrijd verleden, die zal dus net finishen. Deze uitslag is helemaal onder voorbehoud. Want er zijn heel grote protesten. Grauw had een protest, Jennewoud had een protest, Drachten, Lemmer, Zuidwesthoeken, Jouweren. Het zijn alle protesten. Dus dit is wel de volgorde. De stad zou de finish komen, maar het is nog net de einduitslag van Jood. Ja, spannend bleef het dan toch nog een beetje bij deze vierde wedstrijd van het SKS Koetsjesiel 2014. Hoe goed een jaloeren wist de verwachting dat het eerste vrienduur komt, maar de lichaams die uit het tastel van de MH Sandje komen. Dadelijk eerst het Nijs uit Binnen- en Bottenlaan. Goedemiddag. Het Oekraïense leger meldt dat in het oosten van het land 2 Oekraïense gevechtsvliegtuigen zijn neergeschoten. De toestellen werden neergeschoten in de buurt van de stad Torres en hadden elk 2 bemanningsleden aan boord. Onbekend is of zij het hebben overleefd. Ook van de kant van de rebellen wordt het bericht bevestigd. Correspondent Geert Groot-Koerkamp. Het is gebeurd in de buurt van Saur-Magila. Dat is een plaatsje vlak bij de Russische grens. En ook niet zo heel ver van de plek waar vorige week de Boeing 777 is neergekomen. Ongeveer 20 kilometer ten zuidoosten van die locatie. Een commandant van de zelfverklaarde Volksrepubliek Donetsk meldde vanochtend dat een transportvliegtuig van het Oekraïense leger uit de lucht was geschoten. Dat bericht kreeg geen bevestiging. Vorige week donderdag, op de dag van de vliegramp met de Maleisische Boeing, werden eerder op de dag ook 2 Oekraïense straaljagers beschoten. 1 werd er toen neergehaald. De Onderzoeksraad voor Veiligheid is intussen begonnen met een onderzoek naar het neerstorten van de MH17. Er zijn 4 Nederlandse onderzoekers in Kiev. Ze maken deel uit van een internationaal team van 25 onderzoekers. Ze kunnen nog niet naar de rampplek. Wel kunnen ze al veel voorbereidend werk doen, zegt de voorzitter van de onderzoeksraad, Tjibbe Joustra. De internationale onderzoekers die daarna zijn, en dat zijn in totaal ongeveer 25... die zijn druk bezig met de analyse van beelden, met de analyse van satellietgegevens, met de analyse van de gegevens van de verkeersleiding. Dus wat dat betreft wordt er al heel veel informatie verzameld. Premier Rutte wil dat er een internationale politiemacht gaat naar de rampplek in Oekraïne. Dat meldde de Oekraïense president Poroshenko vanochtend. En de politievakbonden die zijn aangesloten bij de European Police Union steunen dat plan. Voorzitter van de Europese organisatie van politievakbonden is Gerrit van den Kamp. Hij is ook voorzitter van de politiebond ACP in Nederland. En hij legt uit waarom zo'n politiemacht belangrijk is op die plek. Als we kijken naar de afgelopen dagen, dan zien we hoe moeizaam een aantal processen zijn verlopen rondom repatriëring van slachtoffers, hun goederen en ook het achterhalen van wat er is gebeurd. En als wij op deze wijze bij kunnen dragen om dat verder te bevorderen, dan zullen wij dat doen. Van der Kamp zegt dat er wel afspraken moeten worden gemaakt over de veiligheid van de politiemensen. En zo dadelijk landen de vliegtuigen met lichamen op vliegbasis Eindhoven. Rond 11 uur vanochtend zijn ze vertrokken na een korte rouwceremonie op de luchthaven in Kharkov. De 40 kisten met stoffelijke overschotten worden door draagploegen van Defensie uit het vliegtuig gehaald. En daarna volgt een minuut stilte. Naar schatting 1200 mensen zijn op vliegbasis Eindhoven aanwezig. Dat zijn veel nabestaanden, maar ook het koningspaar is daarbij. De lichamen worden in een stoet van rouwwagens naar de kazerne in Hilversum gereden. Daar zullen ze worden geïdentificeerd. Uiterlijk vrijdag zijn alle gevonden slachtoffers terug in Nederland. En tot zover het nieuws uit binnen- en buitenland. Change your heart. Look around you. Change your heart. It will astound you. I need
sunshine. And everybody's gotta learn sometime. Everybody's gotta learn sometime. Everybody's gotta learn sometime. Change your heart. Look around you. Change your heart. It will astound you. I need your loving, like the sunshine. And everybody's gotta learn sometime. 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 Everybody's got to learn sometimes. Muziek van de Corgus in deze speciale uitsturing van Omroep Friesland Actueel. We binnen nog gewoon vanmiddag 6 uur. Op deze dag van Nationale Rouw. Je vreeg je man machtig al je muziek aan via uw sms-nummer bij Gliks 0620 499 Plaat dat een soort om vregen wordt is deze van Eric Clapton. Tears in Heaven.
saw you in heaven, would you be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Is het het peteer van de dag? Ik bij hem in Dokkum? Ja, alle dagen. Ben ik de warm bij omkomen, dan waren wij drieën bij. Het is onvoorstelbaar. Zaligheid. Kun je dan toch die knop omzetten en dan toch op dat podium staan te douchen? Ja, natuurlijk. Dat kennen we wel. Het verdriet en alles wat erbij heeft. Het diepe verlies. Je hebt echt bij. Met een feestvreugde, je hebt echt bij. We hebben gelukkig alles tegelijk beleven. En dat is natuurlijk van mensen heel goed. Dat je echt de vreugde van vinden kan om mooi naar te doen. Om mooi maar erbij te wijzen dat er stel trouwt. Dat is ontzettend fijn. Dat is een mooi zinwicht. Het is al dat verleden en verdriet. Wasted and wounded, and it ain't what the moon did. I've got what I paid for now. See you tomorrow. Hey Frank, can I borrow a couple of bucks from you to go waltzing Matilda, waltzing Matilda, you go waltzing Matilda with me. I'm an innocent victim of a blinded alley, and I'm tired of all these soldiers here. No one speaks English, and everything's broken, and my strength is soaking away. To go waltzing Matilda, waltzing Matilda, you go waltzing Matilda with me. Now the dogs, they are barking, and the taxi keeps parking. A lot they can do for me. I begged you to stab me. You tore my shirt open, and I'm down on my knees tonight. Oh, Bushmills are stacking. You buried the dagger. Your silhouette window light. To go waltzing Matilda, waltzing Matilda, you go waltzing Matilda with me. Now I've lost my St. Christopher, now that I kissed her, and the one-armed bandit nose, and the maverick Chinaman with the cold-blooded side, and the girls down by the striptease shows go waltzing Matilda, waltzing Matilda, you go waltzing Matilda
No, I don't want your sympathy, fugitive slave, that the streets aren't for dreaming now. Manslaughter, dragnets, and the ghosts that sell memories want a piece of the action anyhow. Go waltzing Matilda, waltzing Matilda, you go waltzing Matilda with me. And you can ask any sailor and the keys from the jailer and the old man in wheelchairs know that Matilda's the defendant. She killed about 100 and she follows wherever you may go. Waltzing Matilda, waltzing Matilda, you'll go waltzing Matilda with me. And it's a battered old suitcase in a hotel someplace, and a wound that will never heal. No prima donnas, the perfume is on, an old shirt that is stained with blood and whiskey. And good night to the street sweepers, the night watchmen, flame keepers, and good night, Matilda, too. Good night, Matilda, too. Tom Troubett's Blues, Waltzing Matilda. Muziek van Rod Stewart. Het is 12 minuten voor 4. We naderen het moment dat het vliegtuig met lichaams uit Oekraïne aankomt op het vliegveld van Eindhoven. Het scootjesielen is dien, maar ik in Terhenne wordt stilstaan bij dit moment. Geertje de Vries, hoe sjucht dat eruit? Ja, dat zei ze nou uiteindelijk al indrukwekkend. Je meer misschien ik wel het lood van de lieren. Dat is het lood van de vakkenlood. Dit nou in de mest hangen wordt. En mooi daarin de Nederlandse vlaggen heel stok. Dus die Nederlandse vlaggen die mat jelwe de mest. En die mat ik heel wij de vakkenlood. En al die scootjes die hieschen nou die vlaggen dus heel wij de mest. Ze lezen intussen alle keer in een sleep. Achter de sleepboot aan, de Argus. En het binnen nou krijgt het laatste scootje en wat weet ik in die sleep hellen. En dan lezen 14 scootjes in een sleep achter de Argus. En dan zal die Argus, die zal azen voor het publiek del varen. Maar dus die 14 scootjes daarachteraan. En dat is een indrukwekkend gezicht. Want het zijn 14 machtige scootjes. En dan zie je dus ik die 14 vlaggen heel stok hingen. En dan krijgen we azen om 4 uur een 2 saluutskotten vanuit het stadsschip. En dan is er een minuut stilte hier op het water. En de SGS het oproepen, ik aan het publiek om dan een minuut stil te wezen. En ik denk dat elk ter ik behoor aan Wassel. En dan is er dus een minuut stilte. En na die minuut stilte is er een toeter om aan te jan dat die minuut voorbij is. Geertje de Vries daar dus bij het wetter van Terhenne. En hoe dat er al hier uitzocht straks, daar zal zij straks ik nog verslag van doen. We schakelen je oor naar uw redactie in Hilversum voor het laatste nieuws uit Binnen- en Boetenland. Goedemiddag. Op de vliegbasis in Eindhoven is zojuist het Nederlandse militaire vliegtuig geland. Met daarin de eerste lichamen van slachtoffers van de vliegramp in Oekraïne. Het tweede toestel van Australië staat op het punt van landen. Ik laat u dat even horen. Het vliegtuig is zojuist aan land gekomen.
U kunt het vliegtuig aan horen komen. Het Australische vliegtuig, een Boeing C-17. Royal Australian Air Force staat erop. 26 lichamen aan boord van dit Australische vliegtuig. 14 lichamen aan boord van het Nederlandse Hercules-vliegtuig dat zojuist al is geland. Zometeen zal in Eindhoven, waar dit gebeurt, een korte ceremonie worden gehouden. En die zal eindigen met een minuut stilte voor de slachtoffers. Tot die tijd zal ik u bijpraten over de ontwikkelingen van vandaag. De 2 vliegtuigen met in totaal 40 slachtoffers zijn vanochtend vertrokken vanuit de Oekraïnse stad Kharkov. Dat is een stad die in handen is van de Oekraïnse regering. Voor vertrek van het eerste vliegtuig werd een korte ceremonie gehouden met vertegenwoordigers van de landen waar de slachtoffers vandaan kwamen. We are here today, representatives of the many nations touched by the tragedy of Flight 17. Het was een sobere, korte ceremonie. De Oekraïense premier maakte nog wel wat politieke opmerkingen. Hij verwijt de Russen deze slachtoffers. Російські військові випустили ракету по мирному малайзійському лайнеру. Maar verder was er veel nadruk voor de slachtoffers. Nederland beloofde een grondig en integer onderzoek, ook naar de oorzaken van deze ramp. Today your journey home begins. It still will be a long journey. We have a painful identification process to go through that will take time. Ik vond zelf eigenlijk het laatste moment misschien nog wel het meest indrukwekkend. Dat dit vliegtuig langzaam start en in dat gedonder eigenlijk ook een soort van stilte zit. Dat je je realiseert dat deze mensen nu hun laatste tocht maken naar Nederland. Een verslag van Gert-Jan Dennekamp was dat. En die tocht is dus zojuist aangekomen in Eindhoven. De ceremonie in Eindhoven wordt bijgewoond door zo'n 1200 mensen. Verreweg de meeste genodigden zijn nabestaanden. Van hen worden zeker 1000 verwacht. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima zijn ook aanwezig. Net als premier Rutte en vicepremier Asscher. En ook komen de vertegenwoordigers van andere landen die slachtoffers te betreuren hebben. Op de vliegbasis in Eindhoven worden geen toespraken gehouden. Nabestaanden die kunnen plaatsnemen in een hangar met zicht op het veld. En ik zie nu allemaal mensen die zo te zien naar hun toegewezen plek komen. Ik zie ook leden van het Nederlandse kabinet. Ik zie vicepremier Asscher. Ik zie minister Schippers van Zorg. En na de landing dus nu taxiën de toestellen naar het militaire deel van het vliegveld. En die komen daar naast elkaar tot stilstand. Dan volgt straks de tap toe en wordt een minuut stilte gehouden. Ondertussen nog even naar het laatste nieuws. De meeste lichamen zijn weg uit het rampgebied in Oekraïne, maar niet alle. Volgens de pro-Russische separatisten liggen er nog 16 lichamen onder de wrakstukken van het vliegtuig. Dat vertelt correspondent David-Jan Godfroy vanuit Oekraïne. Dat is gezegd door de separatisten hier in het gebied. Ik kan niet zelf controleren of het waar is, want ik ben nu in Donetsk, niet in het gebied zelf. Maar die lichamen die zouden dus onder een groot stuk van de romp zijn gevonden. Dat betekent dat om ze daar weg te halen, dat deel van die romp opgetakeld moet worden. En de bedoeling is dat, hetzelfde als met de andere lichamen, dat ze dan in een vrachtwagen naar Torres worden gebracht, het plaatsje waar een station is, en in een koelwagen gestopt, afwachting van hun transport naar Nederland. Correspondent David-Jan Godfroy vanuit Oekraïne. De Onderzoeksraad voor Veiligheid is begonnen met een onderzoek naar het neerstorten van vlucht MH17. Er zijn 4 Nederlandse onderzoekers aangekomen in Kiev. Ze maken deel uit van een internationaal team van 25 onderzoekers. Tjibbe Joustra is voorzitter van de Onderzoeksraad. Hij vertelt hoe dat onderzoek nu voorlopig eruit ziet. Het leeghalen van een zwarte doos, dat duurt 8-9 uur. En daarna krijg je een proces dat je moet kijken, zijn het de juiste gegevens? En daarna krijg je het proces van de interpretatie. Dat is echt een zaak van in ieder geval weken. En daar wil ik verder niet op vooruitlopen. U spreekt over 25 internationale onderzoekers die nu op de rampplek zijn. Zijn er ook mensen van u aanwezig? Ja, we hebben op dit moment 4 mensen niet op de rampplek, maar in Kiev. Want de internationale onderzoekers zitten allemaal in Kiev op dit moment. Daar vindt een onderzoeksproces plaats. U moet zich voorstellen dat de onderzoekers worden verdeeld in groepen, internationaal samengestelde groepen, die een onderdeel voor hun rekening nemen. Iemand die bijvoorbeeld alles over de motoren probeert te verzamelen. Iemand die de zaken van de luchtverkeersleiding gaat analyseren.
Dat wordt dan onder leiding van de Nederlandse afgevaardigden wordt getracht dat bijeen te brengen. Dus wat dat betreft is het onderzoek in volle gang. Tjibbe Joustra van de Onderzoeksraad voor Veiligheid over het onderzoek. Het wachten is nu tot de beide vliegtuigen op hun plek staan, waarna zometeen die minuut stilte zal beginnen. In het hele land worden inmiddels kerkklokken geluid ter nagedachtenis aan de 298 slachtoffers die bij MH17 om het leven kwamen. De 40 kisten met stoffelijke overschotten worden straks door draagploegen van Defensie uit de vliegtuigen gehaald. Er zijn 6 van die draagploegen opgeroepen. Iedere ploeg bestaat uit 8 dragers en een commandant. Ze gaan dan via de laadklep de toestellen binnen en dragen de kisten 1 voor 1 naar de opgestelde rouwauto's. En als dat is afgerond, dan zal de kolonne vertrekken naar de Korporaal van Oudheusden kazerne in Hilversum. De verwachting is dat dat rond 4:15 zal zijn. In het hele land wordt vandaag gerouwd en zometeen dus de minuut stilte. Treinen, bussen, taxis staan allemaal stil. Mocht u in de auto zitten en ook een minuut stil willen staan, doe dat dan vooral niet op de vluchtstrook. Daarvoor waarschuwt Rijkswaterstaat. Een woordvoerder Diederik Fleuren vertelt wat u het beste kunt doen. Wat je moet doen en wat je in ieder geval moet laten is om op de snelweg of op de vluchtstrook stil te gaan staan. Dus de oproep is met klem om tijdig een veilige plek te zoeken op een parkeerplaats, om daar eventueel te gedenken, maar doe het alstublieft niet op de snelweg of op de vluchtstrook. Op het moment dat je op de vluchtstrook stilstaat, dan krijg je op het moment dat de herdenking voorbij is, dat mensen ook weer de snelweg op moeten rijden. En dan kunnen levensgevaarlijke situaties ontstaan. Er zijn geen invoegstroken. Er rijdt nog steeds verkeer door, want misschien dat niet iedereen er gehoor aan geeft aan die oproep voor een minuut gedenken, een minuut stilstaan. Dan krijg je 2 verkeersstromen door elkaar, stilstaand verkeer wat gaat oprijden. Ja, daar kunnen levensgevaarlijke situaties door ontstaan. Uit respect voor slachtoffers ligt het Nederlandse vliegverkeer vanmiddag bijna een kwartier stil. Zoals gezegd ligt het openbaar vervoer stil. Op stations is ook opgeroepen dat iedereen zometeen stil moet zijn. Het wachten is nu op het trompetsignaal, waarna de minuut stilte zo in acht wordt genomen. Het is onduidelijk welke slachtoffers er nu precies vanuit Oekraïne zijn overgevlogen. Dat komt omdat de lichamen nog niet zijn geïdentificeerd. De identificatie gebeurt de komende dagen dus in de Korporaal van Opheusden kazerne in Hilversum. Premier Rutte maakte gisteren bekend dat vandaag een dag van nationale rouw is. Van alle overheidsgebouwen hangt de vlag halfstok. En ook wordt alles vandaag versoberd. Minder of geen muziek, geen reclame bij de publieke omroep, dat soort dingen. Het gebeurt niet vaak in ons land dat er een dag van nationale rouw wordt afgekondigd. De laatste keer dat dat gebeurde was in 1962... na het overlijden van de voormalige koningin Wilhelmina. Toen gingen ook bioscopen en theaters dicht bijvoorbeeld. Alles wat met plezier te maken had, ging dicht. Het zal dit keer wat minder extreem zijn dan toen. Het zal vooral draaien op dat moment zometeen om 4 uur met de minuut stilte. De vliegtuigen komen nu hoorbaar tot stilstand. De vliegwielen van de vliegtuigen komen nu langzaam tot stilstand, waarna de minuut stilte zo zal beginnen. Ik zie nu dat er een grote groep militairen komt aangelopen
die zometeen The Last Post zullen spelen... om aan te geven dat de minuut stilte ter nagedachtenis aan de slachtoffers zal beginnen. Op diverse plekken in het land zullen vanavond stille tochten worden gehouden. Bijvoorbeeld in Amsterdam, daar begint om 8 uur een tocht op de Dam. Hilversum herdenkt een leerling en een oud-leerling. En in Amersfoort is iedereen welkom in de Sint-Joriskerk. Daar is een kerkdienst en die zal ook vanavond worden uitgezonden op Nederland 2. En iedereen is daar welkom om naar de kerk te komen of dat op televisie te bekijken. Ook in Den Bosch is er een korte ceremonie ter nagedachtenis aan de slachtoffers. De stad Groningen biedt de mogelijkheid om in een stille tocht te lopen. Die begint op de Ossenmarkt om 8 uur. In Helmond is er een stille tocht vanaf 7:30. En ook in Delft is er vanavond vanaf 7 uur een stille tocht. De militairen lopen nu naar de vliegtuigen toe. Ik vermoed dat dat de draagploegen zijn die ik net vertelde, die de kisten 1 voor 1 uit de vliegtuigen zullen tillen. En dan naar in die rouwauto's zullen leggen, die straks in een kolonne naar naar Hilversum zullen rijden. En als die kolonne onderweg is, dan zullen de A2 en de A27 in de richting van Hilversum worden afgesloten. Het zijn 6 draagploegen met ieder 8 dragers. Zoals gezegd is nationale rouw geen traditie in Nederland. In tegenstelling tot bijvoorbeeld Frankrijk of Engeland. Bijvoorbeeld ten tijde van de Bijlmerramp of de vuurwerkramp in Enschede gingen wel de vlaggen halfstok. Waren er herdenkingen, maar er was niet vanuit de overheid een dag van nationale rouw afgekondigd, zoals dat nu wel is gebeurd. De verschillende draagploegen komen nu aan op de plek waar ze moeten staan. Ik zie ze nu bij het Nederlandse Hercules-vliegtuig. Andere groepen staan wat verder op de achtergrond. Ik zie minister Hennis Plasgaard van Defensie, minister Timmermans van Buitenlandse Zaken staan te kijken naar hoe de draagploegen nu naar de vliegtuigen lopen. Het kan nu niet lang meer duren voordat de minuut stilte zal beginnen daar in Eindhoven.
En met dit trompetsignaal is de minuut stilte ter nagedachtenis aan de slachtoffers van MH17 voorbij. En tot zover deze speciale uitzending over de ceremonie in Eindhoven. Alle dagen na, Omroep Friesland. When your day is long and the night is yours alone. When you're sure you've had enough of this life, hang on. Don't let yourself go. 'Cause everybody cries, and everybody hurts sometimes. Sometimes everything is wrong. Now it's time to sing along. When your day is night, hold on, hold on. If you feel like letting go, if you think you've had too much of this life, well, hang on. 'Cause everybody hurts. Take comfort in your prayers. Everybody hurts. Don't throw your hand. On your own, on the slide, your days and nights are long. When you think you've had too much of this life, to hang on. Well, everybody hurts, but sometimes everybody cries. Everybody hurts sometimes. Everybody hurts sometimes. So hold on, hold on, hold on, hold on.
Muziek van R.E.M. en Everybody Hurts past bij het gevoel van heel Nederland op dit stuits. Een indrukwekkende betinking wie het nieuws krijgt in Eindhoven... waar de eerste vliegtuigen maar slachtoffers van de vliegtuigramp onkwam binnen. Indrukwekkend wie het nevens mij ik bij de scootjes in Ter Henne, Geertje. Ja, het is een indrukwekkend gezicht. Dat die machtige scootjes allegear op één lange rij lezen. In regen, in sleep. En dan ik allegear nog een vlaggen, heelstok, jelwe de mast hingen hebben. Dat is indrukwekkend. Dat imponeert. Daar wil je automatisch al een beetje stil van. Het weer hier in Ter Henne aanpraat om precies om 4 uur de betinking te houden. Dat weer dus even jeder als in Eindhoven. Want in Eindhoven ging het even oerenklok van 4 uur heen. Dus het weer even jeder als in Eindhoven. Dat hier vanaf het startskip 2 skotten klonken. En dat klonk zo.